Bart Top heb ik hier als volgende staan. Bart. Goedemiddag. Eerst mijn bijdrage aan het thema. Ik houd toch voorkeur voor de voordeur. Het tweede gedicht is wat serieuzer. Dat is zo serieus dat het gaat over de spanningen nu in onze hoofdstad, in onze stad. En ik schreef het in 2015 na de aanslag op Charlie Hebdo. Bij wijze van demonstratie. Ik neem de vrijheid. Een Charlie ben ik zeker niet. Ik ben een hand van Fatima, de borsten van Emine, de schouderklop van Gili, de omarming van José. Ik ben de stem van Ahmed, het woord van meester Jan. Ik ben de stem die aanwijst, niet afwijst. Ik ben de stem die zegt, je mag er zijn. Ik laat terroristen sneuvelen aan mijn keukentafel, in mijn kantine van FC Kebab, in mijn vriendenkring, mijn scholen, ziekenhuizen, mijn parken en plantsoenen. Vrijheid is een woord dat valt. Tranen hollen versteende beelden uit, fluisteringen ondermijnen geharnaste gedachten. Geen middelvinger, niet dreigen en schreeuwen, geen opgestoken duim, geen klokgebeier, vlagvertoon, geen grote woorden, niet nog meer helden, helende krachten. Ik werd een wij, opgelost in liefde, verdampt in wolken van genegenheid. Parijs, het paradijs. Samenkomen. Als de Uifraat en de Tigris samenkomen, samen verder willen stromen, dan vieren dat de dieren. Herten burrelen, pauwen schreeuwen, vlinders dwarrelen als blaadjes, blaadjes fladderen als vlinders. Honden worden wilde wolven, katten zijn zo fier als leeuwen, een lofzang klinkt er in de bomen, als de Uifraat en de Tigris samenkomen. Als de Uifraat en de Tigris samenkomen, samen verder willen stromen, dan vloeien Oet en Vedel samen met de Nij in tijdloze tuinen van lusten waar koralen van de Kora drijven naar verre kusten met onbekende idiomen, als de Uifraat en de Tigris samenkomen. Als de Uifraat en de Tigris samenkomen, samen verder willen stromen, vermengt het zoet met zoet op reis naar nieuwe velden vol weelderige bloemen. En klinkt een heerlijk zoemen op weg naar hoger honing als koningin en koning van vruchtbare valleien, die als gedienstige lakeien de oevers gaan omzomen, waarin de Uifraat en de Tigris voor altijd samenkomen. Dan nog twee wat kortere gedichten. Loosgeën. Dat ik me verbeelde dat jij ogen had tijdens contactloos betalen. Dat was een nieuw genot. Ik hunkerde al snel naar meer. Contactloos eten, contactloos reizen, contactloos chansen, contactloos daten, contactloos sterven. Terwijl ik met dode ogen naar je keek, mijn pasje luchtig langs je zij veegde en jij even oplichtte, een groen veetje op je screen toverde, een papiertje uitbraakte, gleed de urn geruidluidloos onder mij, ving contactloos mijn resten op, het ultieme genot. Dit gedicht is mede mogelijk gemaakt door ING Bank, de bank voor de betere toekomst. Tot slot, adem diep. Als het oorlog is in je hoofd, drink dan kamillethee. Fijne avondthee, goede nachtrustthee, ademdiep thee. Is het oorlog elders, drink dan kamillethee, fijne avondthee, goede nachtrustthee, ademdiep thee. Altijd als het oorlog elders is het ook oorlog in je hoofd. Fijne avond, goede nachtrust, adem diep.